Welkom bij Midfiet TV op locatie. We zijn nu in winkelcentrum Leidschenhagen in Leidschendam en we staan stil bij drie zaken. Koninginnedag, dodenherdenking en bevrijdingsdag. 4 mei, wat betekent dat voor jou? Dodenherdenkingsdag van de Tweede Wereldoorlog. En doe je dan nog iets anders daarbij? De minuut stilte. Wat betekent 4 mei voor u? Dat is dodenherdenking. Heel belangrijk. Voor iedereen eigenlijk. Nou, het is haast de dag als een andere dag. Maar s'avonds die dodenherdenking, dat vind ik altijd nog wel wat. We hebben het zelf meegemaakt. Dat is eenmaal het grote verschil met de jeugd van vandaag aan de dag. Vroeger gingen we daar zelf op uit. Dan gingen we naar het Rode Kruis. Met het Rode Kruis gingen we naar zo'n bijeenkomst s'avonds. Bij de televisie kijken we er toch naar, totdat de herdenking afgelopen is. Nou ja, dan ga je koffie drinken en dan is het over. We moeten stil om 8 uur. Ja, verder weg gewoon stil. Betekent het alleen maar 2 minuten denken daaraan of ook nog even daarna? Het is niet gewoon gelijk patspom voorbij natuurlijk. Het is niet gelijk weer dan gewoon weer helemaal gezellig. Ja. Wat is 4 mei voor u voor een dag? Ja. Nou, de herdenking van de doden van de Tweede Wereldoorlog natuurlijk. Hè? En daar denk ik, daar sta ik altijd bij stil. En blijft het dan bij alleen 2 minuten stil zijn? Of gaat het bij u ook dan de rest van de avond ook nog door, die gedachte? Jawel, het gaat zeker door. Ja, absoluut. Ik kan me dan heel veel dingen uit de oorlog herinneren als jong meisje. Wat ik mee heb gemaakt. En ja... Dat was niet niks. De oorlog heeft een hele erg impact op mij gehad wel. Ach, wat is 4 mei voor u? Dodenherdenking. En dat wordt bij ons thuis ook gewoon gerespecteerd met 8 uur 2 minuten stilte. En we kijken wel naar de tv, naar de uitzending van, ik denk de NOS is dat. En ik ga daar in die zin ook bewust mee om naar de kinderen, om ze te leren waar dat voor staat. Dus zo, ja. En houdt het dan na 2 minuten ook op of blijft het de avond verder ook? We kijken wel en het gesprek wordt erover gevoerd en dan dus niet in die 2 minuten. Nee, maar ik ben er van huis uit zo mee opgegroeid. Dus ik ga er hetzelfde ook zo mee om met de kinderen. Want ik vind inderdaad, het maakt niet zo heel veel uit hoe lang het geleden is. Maar ik vind dat je daar best wel even stil bij mag staan. Dodenherdenking? Ja. Wat is dat voor een dag voor u? Dat mag ik me net voorbij laten gaan. Want het is... Ik probeer hem ook uit te leggen hoe wat verschrikkelijk er gebeurd is in de oorlog. Nou, ik moet weer bij mijn ouders komen, die hebben natuurlijk de oorlog meegemaakt. En ik ben in de gelukkige tijd geboren. Maar als ik, eigenlijk mijn vader zei er te weinig over. En dan merkte ik al wat er gebeurd was. Wat een paar jaar geleden toch gemerkt, ook in de Balkan, ook weer met die kampen en dat soort dingen. Ja, dat mag gewoon nooit meer gebeuren. Ik vind het zo verschrikkelijk en mensen die daar omgekomen zijn om niks. Ik heb geen hekel aan Duitsers, hoor, absoluut niet, maar ik vind zoiets dat mogen we nooit vergeten. Ook al hebben we steeds minder mensen die het nog bewust meegemaakt hebben. Maar ik vind dat is een traditie. En zoals met wat er op de Dam gebeurt, dat, vorig jaar of 2 jaar geleden. Ja, dat vind ik zo verschrikkelijk. Dat doet me echt gewoon, dat krijg ik pijn in mijn hart van. Als je dat respect niet op kunt brengen, wat er ook met je mis is. Ja, voor de doden moet je respect hebben. 4 mei. Wat is 4 mei voor u voor een dag? Sta ik er wel even bij stil. Toen de kinderen nog iets jonger waren, zijn we naar verschillende dodenherdenkingen geweest. Omdat ze toch iets van mee kunnen krijgen. Maar tegenwoordig, je werkt gewoon en je bent maar 1 keer in de 5 jaar vrij. Dus ik wilde eigenlijk liefst nog een keer ergens verder weg heen, maar daar komt er dan niet van. Want ja, dan moet ik toch wachten tot ik vrij ben. We zijn tot nu toe weer naar Amsterdam geweest en in Voorschoten is het, geloof ik. Maar die dodenherdenking vind ik ook dat de kinderen daar wel iets van mee moeten hebben. En op welke manier uit u dat? Nou, door naar zo'n bijeenkomst te gaan, dat ze het ook een keer meemaken, de kranslegging. En normaal, als we wel thuis zijn, dan is het wel de minuut stilte. En daar hebben we dus ook van tevoren duidelijk over gehad, ja, waarvoor is het eigenlijk? Een paar dagen later is het 4 mei, dodenherdenking. Is dat voor u een speciale dag? Nou, nee hoor. Nee, niet speciaal. Ik ga niet naar de herdenking toe. Uiteraard
voor de tv beleef je het wel, maar niet dat ik zeg ik ga buiten en ik ga dat bij de bekende plekken herdenken. Dat doe ik meestal niet. Dan is het dodenherdenking. Wat is dat voor een dag voor u? Dat mag wel blijven, ook blijven. Ja, zeker. Zeer zeker. Ja. Ik zeg het wel, mijn vader heb in de oorlog heb die, 5 jaar weg geweest. Heb hij op de koopvaardij gezeten. En heb die 5 jaar, heb die, was zijn thuishaven, was Londen. Heb die, maar, en, dus die heb de oorlog ook bewust meegemaakt. En wij hebben toen nog, ik was nog jong, met mijn moeder samen, met mijn zusje. Hebben we toch die hebben mijn moeder toch heel wat meegemaakt. Nou, ja, ja, dat mag wel blijven, inderdaad. Het is de dag van dodenherdenking. Ja. Wat betekent dat voor jou? Ja, een dag om te herinneren voor de mensen die voor Nederland zijn gestorven om te bevrijden. En wanneer je stil moet zijn, stil zijn. 4 mei, dan is het dodenherdenking. Ja. Wat is dat voor een dag voor u? Iets herinnering voor de mensen, dus de oorlog. Voor ons is echt een zware herinnering. Of zo. Wat betekent die dag voor u? Nou, je staat er toch wel best stil. Ik heb het natuurlijk niet echt zelf meegemaakt. Maar ja, uiteraard wel mijn opa's en oma's en ook ja, mensen om je heen. Dus je staat er wel bij stil. Ja, ik hou ook echt stilte. Ik kijk ook even naar de tv. Dus ja, ik ben er wel mee bezig ook. Vind ik wel belangrijk om daar sowieso bij stil te blijven staan. Voor mij hoeft niet alle herhalingen van documentaires. Ik denk, ja, op een gegeven moment ja, is het ook wel goed zo. Maar ja, we staan er wel bij stil. En de avond zelf, hoe ziet hij er dan verder uit? Gaat u wel eens naar films kijken die uitgezonden worden dan? Soms, ligt eraan. Niet zo heel erg vaak. Ik vind ook af en toe, ik ben zelf in Auschwitz geweest, in Polen. En dat heeft heel veel indruk gemaakt. Maar daar was ik ook echt wel een beetje van slag van. Een paar dagen gewoon, daarna ook gewoon. En ook echt wel de eerste nacht slecht geslapen. Want het zijn zoveel... Ja, zulke extreme dingen wat je daar ziet. Op een gegeven moment kun je het ook niet meer opnemen. Tenminste, ik niet. En ja, ik vond het wel heel heftig. Dus ook dat soort herinneringen, die komen dan wel terug. Want je hebt daar toch rondgelopen. Je hebt daar toch dingen gezien. Dus ja, je bent er wel bewust van. Wat was voor u de aanleiding om daar naartoe te gaan? Nou, we gingen op vakantie naar Polen. En het was een rondreis en ja, Auschwitz zat er ook bij. En daar wilden we ook eigenlijk wel naartoe. Zeker tijdens zo'n vakantie. Ja, dan zit het erbij en vond het ook wel heel bijzonder om daar naartoe te gaan. En het was wel een bus met ook wat oudere mensen. Je merkte wel zeker dat er op die mensen heeft het heel veel indruk gemaakt. De bus was ook daarna helemaal stil. We zaten allemaal een beetje in onze eigen gedachten verzonken, zeg maar. En ik was daar met mijn man en een vriend. En op een gegeven moment, zij liepen nog verder. En ik had op een gegeven moment zoiets van, nou, ik ga nu even naar buiten toe. Want je ziet, het is gewoon zo te veel om bijna in je op te nemen. En wat was nou, wat u het meeste, waar heeft het meeste uw indruk op gemaakt? De hele grote zaal vol met glazen kasten. Met een ene kast allemaal koffers en de andere kast allemaal kammen. En de kast daarna allemaal kinderschoentjes. Overal namen erop. En ja, het was heel heftig. Ja, en uiteraard natuurlijk ook wel alle foto's. We hebben de ovens gezien. Ja. Als u het van tevoren had geweten wat u zou zien, had u dan toch die trip gemaakt? Ja, zeker. Zeker, ja. Het is wel iets wat je bijblijft. En ja, je wordt er toch nog even meer bewust van wat er toen allemaal gebeurd is. Kijk, je hebt het op school gehad en natuurlijk tv en de verhalen om je heen. Maar ja, je hebt het niet zelf meegemaakt, godzijdank. En als je daar dan loopt en je ziet het zo dichtbij en al die muren vol met namen en geboortedata en wanneer men gestorven is. En we zijn ook naar Birkenau geweest, dus echt het vrouwen- en het kinderkamp. Nou, het is gewoon bizar. Want je krijgt nu nog kippenvel als ik het aan denk. Dus dat is echt extreem wat je daar ziet. Dat, ja, dat hoop ik ook nooit meer dat het ooit nog kan gebeuren. En wat u gezien heeft en de ervaring die u toen heeft gehad, geeft u dat ook door aan uw kinderen bijvoorbeeld als u die heeft? Nou, ik heb zelf geen kinderen, maar ik praat er wel over met mensen in mijn omgeving. En dan, ja, en ook, we hebben natuurlijk foto's ervan. Het is misschien ook wel een beetje bizar, maar goed, je maakt daar toch foto's. Tot zover, wel met een bepaalde discretie, vind ik ook heel belangrijk. Ja, dat laat je zien en dan vertel je wel je verhaal. En zeker ook degene met wie wij daar waren, ja, daar hebben we het nog wel eens met elkaar over. Van, nou ja, weet je nog, toen, ja... En hoe reageren de mensen erop die de foto's zien? Ja, onder de indruk. Vragen zich ook wel af, nou lekker op je vakantie. Hè? Dat is dan natuurlijk ook wel iets. Ik ben heel blij dat ik het gezien heb. Ondanks dat het ook een hele, ja, eigenlijk ook een soort nare ervaring. Maar ook alweer een hele, ja, bewustwording wat je daar dan even beleeft.